Nou, het is wel een wand, zeg. Jee. Wat is dat? 100 meter zeker? Ja, ja. En ze hebben een voorkeur voor dit stuk eigenlijk altijd. Ik kom hier pas 3 jaar, dus, maar die 3 jaar zitten ze altijd hier. Maar het zijn dit jaar veel meer nesten dan voorheen. Is dit eigenlijk wel een vogelgebied? Ja, nou ja, de vogels die broeden hier, die trekken hier over, die overtijen hier. Ze fourageren er, dus zij vinden het wel prettig zat. Ze geven het antwoord. Want laten we wel wezen, iedere vierkante postzegel groen of water die je in Nederland hebt, dat vindt wel een vogel of een insect of een zoogdier interessant. Dus ook gebieden die omringd worden door havens en industrie en recreërende mensen. Grappig genoeg ook, hè, er loopt hier een weg achter waar je 80 mag rijden. En mensen hebben geen flauw benul dat die beesten hier broeden. Dus er wordt ook gewoon 80 gereden. Maar ik heb nooit een dode oeverzwaluw gevonden. Dus wat dat betreft daar scheren ze overheen. Hebben ze het wel door, ja. Nou, ik zie er ook één echt in de opening liggen. Is dat, maar die lijkt me best groot. Kan het ook een oudervogel zijn? Of dat is zou dat kunnen. Je ziet er her en der zie je wel een aantal kopjes eruit steken. Ja. En ook omdat je nu zo heel veel vogels hierbij ziet, is denk ik toch ook oudervogels die voedsel komen brengen en die proberen ze eruit te laten vliegen. Ja. Ik heb er nooit echt een studie van gemaakt, maar als je ziet hoe dicht die nestjes op elkaar zitten en dat ze dan allemaal naar achteren graven en dat ze elkaar niet raken of zo. Ja. Komen ze ieder jaar weer terug, deze oeverzwaluwen? Ja, en het is met enkele tientallen begonnen, maar nu dus al ruim 200 paar. Fors meer dan voorheen. Dus ik denk dat het, en de groei zit er potentieel nog wel in, hè, met nog meer wand. Ja, je ziet dat heel vaak zijn braakliggende stukjes, die voor ons ogenschijnlijk helemaal niet interessant zijn. Die zijn juist heel leuk voor pioniernatuur. En zo'n oeverzwaluw, als je ergens een bak zand laat liggen, dan heb je een oeverzwaluwkolonie als dat ergens april, mei is. Wel mooi, als de mens dan weer een stukje land creëert of iets herstelt of iets aanlegt, dat die natuur heel veerkrachtig is. Dat die vogels er gewoon weer op afkomen. Ja. Kijk, en dat hebben we dan maar mooi te pakken zo midden in het havengebied.